Dan volgt nu een bericht van de minister van Defensie. Het betreft de mobilisatieopkomstoefening Donderslag 19. Het bericht is bestemd voor allen die een mobilisatiebestemming Het is bestemd voor allen die een mobilisatiebestemming hebben bij het 16e Panzerinfanteriebataljon en in het bezit zijn van een lastgeving B of C. Zij ontvangen op het laatst bekende huisadres een aangetekende expressbrief. De aanwijzingen in deze brief dienen te worden uitgevoerd. In de brief staat onder meer waar men zich voor deze oefening moet melden. Nadere inlichtingen over deze oproep kunnen worden verkregen via het telefoonnummer 0820 92 9 91. Op welke dagen kunt u dat... Goedemorgen, bureau uitstel. Oh, dat en is... u bent zijn... Met meneer Leps, personeelszaken Fokker. Goedemorgen. Ja. Ja, het gaat even om de volgende medewerker bij ons. Die is opgeroepen voor de oefening Donderslag. Ja. Dus zo hij heeft op dit moment een contract voor een bepaalde tijd bij Fokker. Ja. Dat wil zeggen, hij moet de scholing bij ons afronden. Zou dat betekenen? Ook zijn dat hij morgen van de trap afvalt. Nogmaals, ik wens hem dat absoluut niet toe. Dan zit u met hetzelfde probleem. We hebben geen oorlogstoestand, dus is deze situatie niet zodanig dat u het bedrijfsleven zodanig schade kan toebrengen. Nou, het is op dit moment door de minister is bepaald dat die oefening in deze week gehouden wordt. En dus houdt dus in dat betrokkenen gewoon niet om te komen weer. Ik wil graag uw uitstel. Nee. Wie bent u? Bureau uitstel. Ja, maar wie bent u? Ik ben bureau uitstel. Nee, mevrouw, dit heeft niets te maken met aanslagen op de Spaanse ambassade. Dit is een oefening om ons mobilisatiesysteem te testen. En alleen het personeel van de 16e Panzerinfanteriebataljon wordt opgeroepen. Hoe heb je hier gereisd op lastgeving? Ja. Gereisd van Dordrecht? Station Dordrecht. Met de bus staan nog lokaal? Ja, in de stad zelf. Moet je wat afgeven aan je CSM. Ja. Wie was de volgende? Moet even je militair rijbewijs geopend op bladzijde 26 en het rijbewijs. Dan zoek ik jou ondertussen even op. Deze is CD. Ja. Oké. En omlaag is weer uit. Seinlicht, waar zit dat? Signaal. Ja. En de klakson? Kijk, waar is de klakson ook weer? Zo. Ja. Verbindingsset. Dan achter jou maakt ook een verbindingsset.
was de eerste keer dat jullie opgeroepen werden? Ja, de allereerste keer. Je hebt de kans op dat je nou nog een keer wordt opgeroepen. Nee, want ik was afgekeurd. Maar ja, je krijgt toch een oproep om op te komen. Nee, je kunt bellen wat je wil, maar ze hebben er toch lak aan. Je moet gewoon komen. Je moest gewoon komen en ze moesten eerst zien dat je... Ja, ik ben 6 dagen afgekeurd van militaire dienst. Vanwege mijn knie. Ja. Toch komen, nou, dan doe je dat toch. Nou, veel plezier thuis dan. Ja, dat zal wel lukken. Nou, helemaal. Met de oefening nog? Ja, met de oefening, hè. Ja, misschien. Ga maar naar de CSM, die wijzen lokaal. Veelveen. Pak aan. Wapendoosje niet. Ik zal even het voertuig kijken. Ja, even lang komen. 21048. Even hier. 3 maal maat 8 binnenhandschoen, 2 maal maat 9 buitenhandschoen, maat medium voor NBC pak, medium gasmasker. Je bent aangekomen vandaag. Slaapzak. Weet je de maat overal die je hebt? Volgende, dit mag je meenemen, verpakkingen niet verbreken. Die moeten bewaren. Volgende. Naam? De Boren. DIPH de Boren. Ja, welke? Heerlijk. Ziet hij er al vers uit? Is wel tegen. Rayonbureau Eindhoven, de kapitein Kloosterman. Ah. Ja, dank u zeer. Dus de Oostcompagnie die heeft zich gereed gemeld nu met 95% van het personeel en 90% van het materieel inzetbaar.
andere voertuig vanaf merkweg 3 richting de 2 en het Alfa voertuig richting een vuur vanaf merkweg 2 naar binnen toe. Wij dus systematisch de doelen die op je afkomen uitschakelen. Dat komt niet. Hallo, boven 800, 12 uur. Eenmaal boven naar vuur. Centrale hier sectie 4, 400 en verbind even door met de sectie 3, 300. Even kijken wat er op de gebruiksaanwijzing staat. Ja, voilà. Ja. Ik ben vandaag jarig en ik vind het helemaal niet fijn. Hij is al 3 jaar gepaald met zijn verjaardag. Ja, je ziet wel, een groepje is weer compleet. Ik heb bijna voor geen centimeter koken hier. Al deze dingetjes dus. Nou, die en de branders zijn allemaal een beetje kapot of veel te veel ingeolie. Ja, het loopt niet. Tenminste, wij weten niet waar we aan toe zijn, gewoon hij is een organisateur. Ik ga in ieder geval proberen aan te kaarten dat ik er van onder vandaan kom. Onmisbaarheid heet het ook wel. Ja, dat komt misschien omdat je administrateur bent. Hè. Dan ben je weer... Kijk, als je nou infanterist bent, dan kunnen ze je missen. Nou, ook eigenlijk. Kikken? Ja, dat is top. Zoiets met die oude kameraden weer, hè? Heel diep. Ons peloton verplaatst in de volgorde Romeo, Alfa, Bravo, Echo. Wat gaat er dadelijk gebeuren? Jullie gaan zo snel mogelijk na de wapentelling in de voertuigen en wachten daar gewoon totdat we gaan rijden. Dat betekent in feite dat je wacht totdat we in de Harskamp zijn. Dat zal ongeveer om 11 uur vanavond zijn. Wij zullen daar op baan India gaan aftanken. Indien gereed, kan er gevuurd worden.
dat je in ieder geval een lichtspoor erbij hebt. Oké, hulpensdeur, schuigang. Je hebt ook een voertuig naar de koers. Moet een beetje draaien. Dat is makkelijk.